Goeiedag. Goeiedag. Hallo, ja, ik wilde. Het is die straat. Dag, Ja, hallo, Eduard. Martijn. Geweldig. Zo, je mag het eerst en uitlezen, hè? Gewoon snappen ze net helemaal. Gewoon in betalen zelfs. Het geld gaat, dan draag ik het graag over. Je hebt goed gelijk. Dat doen de meeste mannen nog. Veel zo. Terwijl op de achtergrond de financiële transactie aanrond wordt, stik er in de garage te wachten tot de keuken hier binnenkomt. Hier, hè? Versta je wel een beetje of niet? Ja. Ja? Vond er nog mee. Ja, dat valt wel mee, Ja, hè? Ja, ja. nee, best genoeg. Dus, Dan kunnen we gewoon Fries praten, geloof ik. Best genoeg. Akkoord, zo. Dan kan de keuken maar komen. Wat? Dat is de Zus nog maar? koelkast Ja. en de vaatwasser, denk ik. En daarachter de oven. En dan moeten we maar even in de garage zetten. Huh? Vaat wat? Skinande. Wat is het? Wat ik er heel veel in. Allemaal in de garage? Ja, dat klaar, ja. Daar heb je het liefst allemaal. Ja, gewoon achterin, denk ik. Ja? Ik zal die fiets even een beetje aan de kant zetten. Ja, dat is een beetje een opstapje, maar ik zal de fiets even aan de kant zetten. Dus. Ja, weet je wat ruimte nodig hebben? Dit is wel genoeg ruimte. Nee, nodig. dat meer dan zat. Ja, hè? Ja. Kunnen we wel 3, 4 keukens. Oh, daar is er nog. Nou, dan moet ik wel een handeltje opzetten. Nou, was er een zin in. Hier dat sliedje uit. De koelkast. Die zonde. De wanden. Iets zonde. Hier. Dus. Oh, een ding nou. Zie je die dan? Ja. Zo, maar is wel een kopje koffie ontbieden vanzelfs, hè? Was zo netjes. Nou, maar dit is een kopje Ik koffie. moet nou uit de Dedemsvaart die net komen. Oh, ja. Nou, de koffie die rent. Ja, dit is heel mooi, ja. Dat is super mooi. Ja, dat is mooi, mooi gesnijd. Maat gemaakt. Zeg, Klaas, kom lekker onder nou. Geweldig. Kan je meeskunde leren? Wie wil je meeskunde leren? Nou, zo ook niet, hè? Nee. Waar is de cent nou dan? Vindt u het net? De cent komt erom. De cent komt erom. Ja. Ja! Waar? Dan kom je voor de stritten leren. Wat is het nou? Ik guess that. Oh, een hele bende bij jou. Wat dan? Is dat iets zo? Oh, dat is Sinterklaas, ja. Zwaaien is Sinterklaas, ik dier net in, joh. Geniaal, Sinterklaas komt je gewoon bij je voorstel hier, ongelooflijk. Maar zo er jongen ik daar komen. Als ik mijn school opzet. Oh, spannend. Geweldig. Ja, dit is echt dat dit woonkamer is. Leuk in de keuken. Dit is al het spul, dus het zit er nou al erin. Nou, we kunnen nog de slag, joh. Maar eerst met de harde keuken er nog uit. Geweldig. Ja? Zo. Ja. Ja, ik zet mijn ding.
De sloper in mezelf had ik inmiddels wel voor. De maker, dat, nou, let op een observatie. Zo ben je op ik, hè? Geweldig.